Nou, mijn zoon zie het in balk op judo. Alleen nog de judomeester die ging oren dingen ervan. Ja, dan moest wel wat zoekje voor die been. Dus we wat zoeken. Zie ik je ben weer terug te komen. Dus die zoon zit bij de zekerheden? Ja, die zit hier op dit schip. Toen we hier voor het eerst kwam, zag ik al die antennes die hier op het schip aanwezig binnen. En toen spraatte maar de commandant, want ik ben centamateur. En dan is het wel interessant. Maar ja, toen bleek helaas dat er helemaal geen verbindingsdienst te wezen. En wie er wel geïnteresseerd om de boel weer opnieuw op te bouwen. En zo dan ben je weer naar terug te komen. Wij zijn op het bregen van het opleidingsskip Roermond. Dat is het opleidingsskip voor het Zekerheidsofficier in Lemmer. Wij hebben hier bijen aan boord die wij opleiden. En de bedoeling is dat de bijen de maritieme sector leren kennen. Dat die een warm gevoel krijgen om te gaan varen letten. En dat is natuurlijk het mooiste als het een vaartskip heeft. We zouden bijna de haven uit kunnen varen. Wie het net dat er nog wat dingen moeten gebeuren in de machinekamer. Het schip is jochentje 54. We zijn dus nu bezig met het ankerlier. In het cafetaria, dat is het wervelbloeien van de kadetten, daar ben ik alles opnaaien en het beklaaien en het schilderen in orde te maken. In het binnenskip zijn we met de elektronica bezig. We hebben onderhoud en dek nodig. Onderhoud en de romp, alles moet schilderd worden. Goeiemiddag. Nou, dit wordt dan de nieuwe centhut. De oude centhut zit daarachter, achter die oren door, maar dat is Ruthelle, omdat het marineskip ombouwd is. We hebben zelf eens eigen spullen meegekregen. Ik heb al zelf een voeding meegenomen. Maar uit de nalatenschappen en giften krijg ik wel spullen, want deze zender hebben we gekregen van een man die er eigenlijk niks meer aan ding. En van uit nalatenschappen hebben we deze gekregen. En dus, er is nog wel wat maritiem spul aan boord. Wat er nog wie, dus dat geen week weer op naar je beroepen. Dus zodoende ben je er mee bezig. Wat is het mooie eraan? Nou, grappig, op een boord bezig wezen, dus dat is wel leuk om te doen. Ja, er is heel veel werk. We hebben vrijwilligers, die zijn met hart en ziel bezig. Maar ja, we hebben meer mensen nodig, want het is een hele hoop, een hele protte werk. We hopen dat we dit jaar de motoren kunnen starten, om een proefstart te maken. En dat we dan volgend jaar een proeftocht kunnen maken. Ambitieus. Heel ambitieus. Ik ken al die cirkels hier jongen, maar wat is dat nou eigenlijk, een reunrad? Dan ga je over de kop en dan doe je kunstjes in het rad. Ja. Is dat net heel moeilijk? Nee, soms. En wat is nou het moeilijkste? Is dat over de kop gaan, die beet horen? Of wat vind je zelf het moeilijkste? Ik vind het door roer heen springen het moeilijkst. Ja, ik spiralen. De spiraal? Ja, dan ga je in het rad staan en dan ga je ronddraaien. Gaat dat wel eens mis? Ja. En wat gebeurt er dan? Dan val je gewoon zo in één keer op de grond. Reunradturnen is eigenlijk een sport voor de kruk en de krek. De kruk, dat kind dat nooit
koppeltje duiken kan op de mat en dat niet over die boek kan. Die kan hierin staan en ratslag doen. En de krek die gaat gewoon harder. Wij gaan ze correctie niveau zien. Dat is het instapniveau. Ze zitten maar de vatten vast. En dat is prachtig. Dat is echt heel leuk. Ja. Je hebt zelf ook wat in. Ik ga het één keer doen. Dat wie maar een groep tursters. Dus ik zei, ik wil dat één keer muziekje, hè? Ik wil over de kop. Maar ja, dan wist dat net meer zo sterk. Maar die kerst er net uit. Dus ze dienen van alles nog wat bij me en ik kom geen kant op. Dat is prachtig. En wat moet je nou doen? Je hebt je handen daar en je pakt er tegelijk om. Niet zoveel aftrek. Snap je? Is het leuker als turnen? Ja. Ja, ik vind het wel leuk. En hoe is het met de jongens? We hebben geen jongens in de groep. Nee, maar je kan wel op een als jongen. En ben je nou als Nederlands kampioen of zo? Nee. Volgend hier. Nee. En hoe is het met hem? Ja, goed. Heel, Hier met klamme handjes. Nee. Ze doen het echt heel goed. Nou, en dan ga je een grutske met hem. Oh, wacht je natuurlijk wat uitslag wijzen zelf. Wat denk je hem zelf? Tweede plak. We hadden tweede plak.